Kom maar! We willen graag aangeven dat we zeer geïnteresseerd zijn om zich op te nemen in ons belofteteam. Oh. Ik denk gevaarlijke krachten is dus niet komt. Alsjeblieft, wees gewoon een blied voor mij of zo. Bouke denkt toch net dat ik onder doping ben, of wat? Dit is geen spul. Wist je dat hij een stiekeme vriendin hier? Eerst winnen. Hij zei dat het geen spul is. Eigen sperma, dat staat ook net op het dooplijst. Broek staat ook. Wat? Kak! Kak! Gewoon! Pak hem, jongen! Kom op, Sieger! Jouw kisten! Hier gaat ze nog fietsen. Remco, stop je! De klap is zijn zenuwstelsel ongetast. Ziet er net of dat ooit weer koord komt. Wat is dit? Het is niet schuld. Ik denk dat er ook een soort steun aan bij haar kan. Die is toch een beetje zijn grote fietsbroer. Toch? We keep holding on, even if we lost our way home. We keep holding on, but all I know is we won't make it through. We keep holding on, we keep holding on, even if we lost our way home. We keep holding on, but all I know is we won't make it through. Doop het. Waar? Jeppe. Ik had zelfs jongen. Hé, wat vorige week in niks mee. Maar die twee Italianen, ik kan er nooit zijn hele goed winnen. Gokt hij? Ik stel nooit. Jawel. Je hoort nog. Marije zei trouwens dat Stoomhoorn met in het winnen is.